Nou ja, wij waren eerst gewoon in een huis en later, toen waren die huiden die ziekelijk. Nou ja, toen zei daar maar we de notaris en de boekhouder er maar bij en zei is gewoon. Toen ben wij boeren. Ik ben Jannie Elzinga, ik ben van 27 12 52. Ik ben Wim Elzinga. Ik ben 24 juni 57 ben ik geboren. Wat ben je hem van elkaar? Ja, broer en zus. Ja. Op dezelfde plaats. Ja, Ja. En dat is ik ons kofje zat denk ik, of net? ja hij is 50 hier. In mei wordt het 50 hier. Dat weer wij te meesten. Kom maar jongens, kom maar. Ja, die is 4 jaar naar de Habo geweest en 2 keer zitten blijven. De eerste keer omdat ik zo weinig van de lederen squalen weer. En de tweede keer omdat ik geen ochtend hier. Toen ben ik overgegaan naar de tweede en ik naar de vierde, maar toen zei ik nog hek mijn nacht. Ik ben wel uitleggen. Ik kom wel in een huis. Want die mem die was wat minder en wat ziekelijk en toen zei dan die en ik wel maar te melden. Ja, ik ben naar de landbouwschool geweest en toen hadden hier 3 jongens en mijn oudste broer wil graag timmerman worden en dan worden die houdt meer van groot aardig, die is in het leven gegaan. Nou, ik zei dan moet ik maar boer worden, want ik zei nou die man geen afvallen. Oké, zie je die kant. Shh, doe maar. Shh. Doe maar. Doe wel. Doe je hem dit nog alle dagen zo? Ja, dat wel zeggen ze. En altijd together? Anders Ja. ja. Welke dag is het nou? En ik heb het idee dat het hier nog wat ouderwets ronddag hier als op een soort oorplaatsen. Ja, dat is zo. Wij hebben dit ongehouden, wij vonden dit wel mooi en het past eigenlijk bij de Friese Rede Kei, zeg maar. Ze kennen ook de wanden houden, ze kennen de stutten houden. Nou, het is ook wel een beetje zo gegroeid. We hebben 11 jaar voor uw mems waren omdat hij de ziekte van Parkinson had en toen ben ik helemaal weer teruggegaan vanzelf. En het er bij een van je beiden ook wel een moment was dat je dacht van, nou, misschien ga ik eigenlijk wel maar een partner ergens oor zitten. Ja, Nou, nee, ik geloof het niet. nee, we waren nog eens een beetje partner in kwade zaken. Nou, we dienen toch alles together. Dat we konden elkaar hopelijk net missen, zeg maar. En die behoefte had er ik niet in West. Nou, nee. Je bent duidelijk wel tevreden hoe het gaat. Ja, Ja. we zijn best tevreden. We kunnen altijd heel best opzitten. We zijn het wel eens oneens, maar dan praten we er even over. Ik ben wel echt tevreden, nou, hou de kap. En hoe is dat om een plaats draaiende te houden als broer en zus? Ja, dat gaat heel gewoon. Dat gaat alle dagen terug. Dit gaat 365 keer in het jaar en dan 2 keer, zeg maar. Het is gewoon, ja, uw bezigheid, hè. En hoe lang kun je hem dit werk nog doen? Ja, dat hangt er van nou gezond uit, maar we hebben ook nog geen klachten. En als het werk is, dus hobby een beetje. Ja, dat maken we maar oude actie. Je weet er nou helemaal niet meer wat er bewerken maar die coronabeweging. Maar verder, ja, houden we de moeder er maar een beetje in. We zijn krijg als je, we zetten terug. Wat voor type is Wiemer? Ja. Wat zou je ervan? Ja, ik kan me niet de school klappen. Nou, het is een hele beste jongen, ja, maar hij was een beetje, dan wordt er wat zenuwachtig en dan wordt er wat zagrijnig. En dan zei ik altijd van, ik ben net maar die trouw, dan was het maar zeggen. En dan, nou ja, dan zat er aan over, wat heb ik te zeuren en dan is het weer roe. Zo. Jan is nou kappig, die meent altijd dat ze gelijk heeft, maar Nou, het is meestal is, hè. ja, dat denk ik zo meestal.
Maar we doen het best, hè. We gaan nooit echt ruzie hebben. Hè. Nee. Nou, ik ben natuurlijk wel bij de meesten.